Dit is een vitrine met wat voorbeelden van gekleurd glas. Gekleurd glas kun je op verschillende manieren maken. Hier staan ook verschillende voorbeelden van. Je kunt hier vooraan staan twee trembleuses. Dat is toch al een leuk object. Een hoog bekertje. Op een voet in een verdiept schoteltje. Dus daar kun je in een rijtuig mee kun je uitdrinken zonder dat je morst. Of zonder dat het kopje van het schoteltje trilt. Ze zijn gekleurd. De ene is gemaakt van geel glas. Met een heel dun rood glasdraadje. Wat op de bovenranden is gelegd van de schotel en het kommetje. Die hiernaast staat, of eigenlijk ligt, om de kleuren goed te kunnen zien. Dat is agaatglas. En daar ziet u ook nog kleine flonkertjes in, gouden flonkertjes. En dat is het effect, bootst dat na van aventurine of aventurijn. Dat is ook een hardsteensoort, net zoals agaat. Wat allerlei flonkertjes vertoont als je zo'n steen bijvoorbeeld breekt. Dan zie je daarin allerlei kleine kerntjes van goud, gouden flonkers. Dus eigenlijk imiteert dit kommetje twee soorten hardsteen. Het is een soort gemarmerd effect dat agaat. Middenin, dat grote glas wat daar staat te pronken. Dat is een hele rare, ijle kleur op het eerste gezicht. Het is opaliserend glas. En dat effect krijg je door beendermeel aan de glassubstantie toe te voegen. Dus er is heel wat afgeëxperimenteerd om kleuren en effecten te krijgen in vroeger met glas, in de glasblazerij. We staan hier voor een vitrine waar glazen in staan, maar er is ook een groot object te zien wat niet van glas is en wat nogal de aandacht trekt. Dat is een zogenaamde bekerschroef, gemaakt van verguld zilver, besteld door de stad Amsterdam in 1609. We hebben er 5 in bezit, je kunt er hier op de tentoonstelling 1 zien. En in een bekerschroef werd een glas geklemd. In dit geval staat er een roemer in. Ze werden vooral gebruikt door hoogwaardigheidsbekleders op hoogtijdagen. Je ziet ze vaak afgebeeld op schuttersstukken, op grote schilderijen waar schutters, vendels bijeen zijn. Doorgaans bij de maaltijd, dus er wordt flink gedronken en gegeten. En altijd heeft de hoogste personage op het schilderij heeft niet zomaar het glas in zijn hand, maar die heft dan zo'n bekerschroef met het glas erin. En hier staat hij aan de linkerkant van de vitrine. Het stadswapen is erop afgebeeld. Het gaat eigenlijk heel ingewikkeld in zijn werk. Toen wij dit glas erin plaatsten, dat was echt een heel akelig moment. Dat moet je heel voorzichtig doen. En dat gebeurt met een schroef aan de onderkant. Dus je moet dat zilveren ding oppakken. En dan zit er met een soort vleugelmoer, moet je losdraaien. Dan gaat er een spiraal naar boven. En dan klappen die 4 poppetjes naar buiten. En dan plaats je het glas in. Je moet het eigenlijk met z'n tweeën doen ook. En dan moet je het tegenovergestelde doen. En dan klemt hij zichzelf weer dicht. En dan zit dat glas erin. Het is altijd een de aandacht trekkend en somptueus voorwerp. Thank you.